Dat heeft in het begin goed gewerkt. Dat werkt nog goed, ook al behalve dat er dus in het werkingsjaar, de vorige werkingsjaren, een verbeterd traject was opgelegd door Wonen Vlaanderen aan de samenwerking, waardoor er heel wat administratie was bijgekomen en heel wat taken waren bijgekomen. Nu, onlangs is het nieuwe werkingsjaar of de nieuwe subsidies terug toegekend, maar is er ook gebleken, dat is ook in het rapport van de laatste vergadering van IVR Noord, dat de subsidies door Vlaanderen sterk worden teruggeschroefd. En die terugschroeving, dat betekent voor onze gemeente, in vergelijking van het begin gegeven, dus voor de eerste 3 werkingsjaren was in totaal voor de 3 werkingsjaren een subsidie van 59. Dat was de kostprijs voor de gemeente, de kostprijs voor de gemeente die we zelf bijdragen, 59.861. De volgende 3 werkingsjaren zijn er van 2012 tot 2015, dus einde april 2015, zullen we reeds zelf 89.416.000 euro zelf bijdragen. En dan in het werkingsjaar 7, 8 en 9, dus na 2015, gaan er heel wat subsidies nog worden verminderd, waardoor de kostprijs voor de gemeente 155.300 euro zal bedragen. Dus we gaan eigenlijk van 59 naar 155 op die jaar. Op de vergadering van de interlokale vereniging heeft voorzitter Lucas Jacobs en de vereniging zelf eigenlijk aan de gemeentes aangeraden om als individueel elke gemeente toch die eens te bekijken en te evalueren of dat zij verder willen meewerken, gezien die grote stijging van die kosten. Eigenlijk vinden wij zelf dat de kostenbaten van het project niet meer relevant zijn. En dus nu is het voorstel om uit te treden en verder te werken tot wanneer wij moeten, einde april 2015. En dan terug ons huisvestingsbeleid verder natuurlijk aanwerken, dat is nou logisch. Ook het woonoverleg te behouden en dergelijke, waardoor we toch weer hopelijk, en dat zal zeker wat zijn, heel wat tijd vrij krijgen terug om ons woonbeleid verder aan te voeren. Zonder al te veel met rapporteringen en met een overlast aan administratie te moeten zijn. Dat is het voorstel. Ik denk dat dat lokaal woonbeleid effectief op de kaart is komen te staan dankzij die interlokale vereniging, omdat onder andere de huisvestingsambtenaren van de verschillende gemeentes elkaar konden bevruchten en konden zeggen wat dat deden in de verschillende gemeentes. Dat daarnaast ook de verschillende schepenen die verantwoordelijk waren voor het woonbeleid ook regelmatig bij elkaar kwamen en dat die ook konden zeggen hun ervaringen uitwisselen. Dat daarnaast, wat ik heel belangrijk vind, en dat heb ik ook al aan Erik gevraagd, dat dat zeker wordt doorgezet, dat lokaal woonbeleid, waar dat alle actoren aanwezig zijn. Ik denk dan aan de vergaderingen waar dat gemeente Schoten, OCMW Schoten, ARO, Ideale Woning, SVK, Wonen Vlaanderen bijeen was gekomen. Het voordeel bijvoorbeeld voor de bij de interlokale vereniging was dat opgelegd werd dat dat minimum 3 keer per jaar moest gebeuren. Ik hoop dat nu ook vanuit de huisvestingsambtenaar, hier lokaal dan, toch regelmatig dit opnieuw wordt gedaan, nu dat eigenlijk die verplichting er dan zal wegvallen. Ik denk dat dat heel wat mensen dichter bij elkaar heeft gebracht om dan onder andere dat sociaal objectief na te leven en om elkaar zeker te leren kennen. Ik heb er alle begrip voor. Ik heb eerst wel geprutteld, zeg u daar echt uit, dat men dat zou opzeggen. Maar gelet op de subsidies die wegvallen en ook, dat voelen we in de volledige sector van wonen, wordt er veel meer administratie opgelegd door Wonen Vlaanderen, door het minister van den Bos, om haar maar te noemen. We moeten alles 20 keer schrijven en dat vraagt veel werk, soms zinloos werk. En dat is heel jammer dat daardoor bepaalde projecten wegvallen. Want een van de doelstellingen was bijvoorbeeld om samen te werken om meer toegankelijke
woningen te krijgen, privéwoningen. We hebben hier wel initiatieven genomen om winkels toegankelijk te maken, maar het is ook belangrijk dat we voldoende toegankelijke woningen hebben en dat we daarmee de mensen helpen. Dat was dan een van de projecten die we als gemeentes van de regio Noord zouden nastreven. Het is er niet helemaal van gekomen, maar ik vertrouw er ook op dat onze huisvestingsambtenaren daar voldoende tijd voor gaan krijgen om voor die projecten dan toch een beste beentje voor te zetten. Dus met dat vertrouwen en de extra vraag dat dat lokaal woonoverleg zeker blijft doorgaan, stem ik mee in met het uittreden van vanuit de vereniging. Maar ik denk wel, en ik denk dat die suggestie wat het nu doet oké is, maar ik denk wel dat het heel wat meer bevrucht heeft dan dat u misschien in eerste instantie nu denkt. En dat kan nagekeken worden zoals de schepen heeft gezegd.